Ja, Fline Wieke vertelde ze hoe dat ze de hik hier en even Gerrit, Koen en Freun hadden wel wat van helpen. Nou, dat slagen. Ja, Gerrit die kregen daar toch wel een slachtje in een holle om een scheppen. Ja, en ze maken Pietje elke week van alles mooi. Ik ben benieuwd hoe het nou mooi haar is. Pietje, goeiemiddag. Goeiemiddag, Diamo. Dat ik al een week om net ben. Oh jongen, het gaat zo hut alle hier. Ja. Hast een beetje een goeie week gehad? Ja, ik heb een prachtige week gehad, Ben. Ik was ook mooi warm aan in Keur. Hé, dat is zo mooi. Nee, ik ben mooi week gehad met die rijden dozen zoals het hele water in dozen zoals. Hé, want ik wie van de week het die krijgt in verteld, maar dat maar even uit. Want ik wie met Rutten ont helemaal in je voor, zeg ik maar zeggen. Hé, en het busjes, Ben, die reizen hier op en aan. Nou, ik denk, wat jullie doen, ik ben al je busjes heen, dan wat DHL en PHW en weet ik het wat al je. Ik denk, wat mat het al je? Nou, die week wel voor de 6e keer, ik ben boervrouw, nou, ik ga gelijk nemen, ik ben even door de wei gestapt. Ik zei nooit eens, je van de 6e keer wel dat je zo'n busje bij die jet. Wat maakt dat nog heel tijd? Ik wil weten wat eruit komt. Ik ga me nog een keer, die ik weten, hé, naar ik eens kerk ben, maar ik ben alles weten. Nee, jongens, ja, nou toen zei ze, Ben, het is zo handig, hè, dan mag het nog zo staren, want ik wil eens weten, zei ze, hoe stel ik niet meer naar de winkel? Ik zei, hoe niet meer naar de winkel, dan slaat dat op. Nou, toen troot ze mijn bladje in de hand, maar gauw even zien, zei ze, dat is zo handig, ik kan dan online bestellen. Ik zei, Anneline, was dat nou weer? Dat ik aan het bladje in hoor, ben ik weer de 7 beetje, ja. Ik zei, het bladje, ja. Oh, ik denk nou, het gaat steeds verder, hè. Du hast garageverkeer en du hast opritverkeer en een verkeertje van Aline, denk ik. Anneline, dat Gerrit kan krijgt tussen het werk. Ik zei, Gerrit, nog maar eens begrepen van het verkeer is al van Aline, hè. Het is net leuk, nee, we hebben keren muis, dat weet ik net, maar ja, geleden een keer van Aline. Maar ik doe het net, ik ga naar de winkel, maar dan ga ik er weer. Nee, als je en Gerrit hier nog krijgt, die kan krijgt van het werk al tussen. Wie jij er tussen knap, ik weet waarom, wie jij er tussen zoals. Ja, ik krijg een baantje, ja, maar zo leuk. Ja, Ben, voor die, maar ik zei best, nou, je nog even op vakantie, heb ik begrepen. Ja, nee, sure, want ik zei zo'n Jim Gerrit, hoeveel doet hij dat werk? Nou, hij zegt, poor best, volgens mij voldooi ik heel best bij de baas. Ik zeg, nou, hij zegt me net bij mij weiterlaan. De hele week met met Jen. En hoe hij er van Moonsje Gerrit zijn. Hij kwam correct thuis en hij van de Moonsje Gerrit. Hij zei, nou, Gerrit zei, hij woont met mij in het boerdelaan. Ik zei, wat de baas met die net boerdelaan? Ja, ik zei, dat had ik begrepen. Ik zei, wat dan? Nou, hij zei, de baas had op een gegeven moment tegen hem, hij zei me een pik van hem toen, nou, hij zei, Gerrit, als het zaterdag is, dan je winnen de Filistijn. Oh, nou, dan zeg ik, ben je achterdoor die jaar, nou, hé? Nee, jongen, dat ik zei, ik sleep de kringel op aan mijn koffer, want de vrouw zei wel mij, ja, hé? Dus misschien, of Jo had wat geskikt, zei hij, Jo wat geskikt, zij zei van, doe niks meer mij. Nou, nee, eigenlijk niet. net. Dan ga ik even naar de kringel over en dat neer ben. Dan haal je daar wat wijfje Filistijn, dat ik denk bij de achterdoor, hè? Nee, dat is wel een handje fut, inderdaad. Ja. Nou, Pietje, hè, wat een verhaal weer. Wat zei die allemaal? Wat een verhaal weer. Nou ja, maar ik bedoel, maar ik ga zijn, ik ga net jellen, zo bij Jan Friesland hebben wekelijks even een operatie, ik zie jellen ook net voor. Nee, precies, want we kunnen die net missen, hè? Nee, wat is zo gezellig al die reden, hé? En vanuit de Filistijn is het wel een beetje lastig Berlin. Ja, dat denk ik, oh, ja, zo, dat wil ik net. Ja, nee, ik ben er bij voor, hè? Zij is het. Pietje, Ja. dank u wel. Rest Ja. van de groetjes aan Gerrit. Ja, dat zie ik waar ben. Nou, wie ben ik gezellig. Ja, nou, mooi met die praten hebben. Dat horen we, ja? Oké, hoor. Doei. Doei.